Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Fluiten in het veld, het weer was prachtig. Een blauwe lucht, matig bewolkt. Iets verderop een schilderachtig dorpje. En hij bedacht, dit wil ik zien. Bij nacht. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort bij mij een bijzondere gast onder de tafel in het Omroep Friesland Café. We kennen hem onder andere als componist, zanger, multi-instrumentalist, arrangeur, muziekdocent. Maar ik ken hem vooral als Arnold Veeman. Van origine uit Greenslaan, Wennetjeburg in Drenthe. Maar hij had ook alle linken met Friesland wel. Reden genoeg om hem eens even nu te doen. Want hij komt bij een theaterprogramma. We hebben vaak de gast gewoon in Noordewien. En ik vind het mooi dat is de beste. Arnold, welkom. Nou, dank u wel, Willem. Ja. Hoe is het? Ja, goed. Ja, druk. En wel lekker bezig. Veel geschreven. We zijn nu druk aan het repeteren met het nieuwe programma. En gaat hartstikke goed. Dus dat wordt heel erg mooi. Dus dat al jaar alleen of had je een team om die heen? Nou, ik doe het op dit moment alleen. Door corona zijn er natuurlijk wat dingen die heb ik moeten schrappen. Dus management en alles, dat doe ik nu ook allemaal zelf. Maar er zit natuurlijk een bandje bij. En er zijn 2 mensen die zijn bezig met het maken van het decor. Dus het ontwerpen en het in elkaar zetten van het decor voor het nieuwe programma. Dus dus in die zin spelen er veel mensen mee. Er was al wat programma's op die namen, maar is dat door de jaren heen verloren? Hoe is het met een slag is en hoe is het werkest? Of is het eigenlijk constant hetzelfde bleu een beetje? Nou, ik probeer altijd een heel filmisch, cinematisch beeld neer te zetten op het podium. Dat vind ik zelf altijd heel mooi. En dat vond ik vroeger zelf ook heel erg mooi. Dus vandaar dat ik dat steeds ook probeer te doen. En nu met dit programma heb ik eigenlijk wel een beetje het gevoel dat ik eindelijk gewoon ergens gekomen ben wat ik ook echt wel zo wil houden. Dus 2 gitaren en een contrabas en gewoon zang. Gewoon heel simpel. Beetje, ik weet niet of je dat kent, Georges Brassens, Franse chansonnier. Die heb ik leren kennen door mijn pleegvader. Die was hartstikke doof, maar vroeger toen hij wat minder doof was, hield hij van die muziek. En toen hij overleed kwamen alle platen tevoorschijn. En het waren heel veel platen van hem. En ja, ik ben gewoon eigenlijk best wel behoorlijk verliefd geworden op die man. Op zijn manier van zingen, van schrijven. En ik dacht van ja, zoiets wil ik eigenlijk ook. Ik heb een wat lagere stem. En ik hou er ook niet van om keihard te schreeuwen en zo. Vroeger wel, maar nu gewoon niet. Ik wil gewoon rustig, vertellend kunnen zingen. De scherpe kantjes binder wat al? Ja, op zich niet. Maar dat vind ik gewoon zelf dat prettig om zo op te treden. En dat heb ik een beetje van hem dan geleerd. En dat komt nu allemaal bij elkaar. Ik heb heel lang zitten zoeken naar wat is de juiste stijl. Voor mij, waar ik me prettig bij voel en waarvan ik het gevoel heb van nou, daar kan ik heel lang mee doorgaan. En volgens mij ben ik er wel aardig. Ja. Wat is het verhaal? Wat probeer je eens te vertellen? Ik probeer iets te vertellen over vriendschappen, vrienden van vroeger. Dit zijn allemaal verhalen die soms echt gebeurd zijn. Soms zijn ze te mooi, weet je wel. Te mooi om waar te zijn. Daar heb ik een beetje iets bij verzonnen wat... Ja, ik heb heel veel teksten toch wel behoorlijk wat overdreven.
En sterke verhalen over vrienden van vroeger. En ook van vrienden van nu, die ik nu nog heb. Dus daar gaat het over. Waarom oerdroest het? Denkst? Oedroegst? Wacht even hoor. Dat versteer ik net. Waarom overdrijf je het? Ah, zo, ja. Ik overdrijf het omdat ik had vroeger had ik al dat ik, nou ja, als ik dan bij mijn pleegouders geweest was op de boerderij en ik kwam dan weer terug bij mijn gewone ouders, dan op de boerderij vond ik het heel fijn. Dus probeerde ik dat sfeertje mee te nemen in mijn hoofd. Ik probeerde dat vast te houden. En het gekke is, dan gebeurt het natuurlijk dat bepaalde dingen overdreven worden. Want rood wordt nog roder, groen wordt nog groener. Die wereld die krijgt gewoon steeds meer vorm. En dat is misschien een soort fantasiewereld, maar ik vind dat heel leuk. En ik hou van een bepaald soort koddigheid wat je ook hebt in stripverhalen en zo. En dat probeer ik dan neer te zetten. Ik hou zelf ook heel erg van stripverhalen. Suske en Wiske, Asterix, Obelix. En zelfs Donald Duck en zo, weet je wel. Je leest nog steeds? Ja hoor, ja, vind ik fantastisch. Ja, dus ik hou Suskes en Wiskes hou ik nauwlettend in de gaten. Zodra er weer wat nieuws uitkomt, dan haal ik het binnen. En dat vind ik gewoon mooi. Het is heel zorgeloos. En dat zorgeloze, dat vind ik heel mooi. En als je dat in films ook ziet, bijvoorbeeld een film als The Sound of Music of zo, is extreem overdreven. Maar oké, misschien lijkt het op een chick flick, maar ik heb er wel zwak voor. Een guilty pleasure. Nou, dan kun je dus zien, wij dromen. Ja, vind ik fijn. Weet je, je moet in dit leven best wel vaak gewoon je harder opstellen dan dat je eigenlijk bent. En ik heb dat nooit gewild. Weet je, ik vind het gewoon fijn om gewoon een beetje weg te kunnen dromen. En nou, weet je, als ik ergens aan het wandelen ben, dat ik kan fantaseren over van alles en nog wat. Misschien inderdaad de boel mooier maken. Maar dat vind ik ook mooi om te doen. Ja. Op die Wikipedia-pagina staat dat hele listje van daar. Componist, zanger, instrumentalist, arrangeur, muziekdocent. Welke is voor jou de belangrijkste? En componist. Jawel. Ja, zeker. Ja. Dus echt. En dan de muzikale kant of de textuele kant? Nee, de muzikale kant. Ja. Textueel lukt me ook wel, maar vind ik moeilijker. Want ja, zo'n sfeerbeeld in je hoofd, dat zet zich makkelijker om naar klank, naar muziek, dan naar tekst per se. Ik kan wel dingen omschrijvend schrijven. Dat heb ik nu dus met het nieuwe programma ook gedaan. Hè. Ik heb vroeger heel veel poëtisch geschreven, ongeveer 20 jaar lang. En dan krijg je toch steeds te horen van, ja, heel mooi, maar wat betekent het? Waar ging het over? Ja, waar ging het over? Ja. En daar ben ik nu van afgestapt. Ik had zoiets van, nou dan maar iets prozaïscher. Gewoon wat duidelijker van, Jantje staat hier en loopt daar naartoe, weet je wel. En dan zie je het al voor je. En zo heb ik ook nu met teksten gewerkt. Dus dat eigenlijk een beetje hoe ik met de muziek ook werk. Gewoon, als het spannend is, dan maak ik de muziek ook spannend. En als het opgewekt is, dan kan ik het ook heel makkelijk opgewekt maken. En het lijkt een beetje op een herhaling van zetten misschien. Omdat bepaalde muziek natuurlijk al lang een keer gemaakt is. En dan muziek kan heel erg op elkaar lijken. Maar ik heb toch wel altijd een manier gevonden dat ik iets authentieks, wat ik echt zelf bedacht heb, dat ik dat dan ook zelf in de muziek zet. Dus een eigen klankkleur. Ja, vind ik heel belangrijk. Ja. Hoe schroest de muziek? In noten of in melodieën? Beide. Dus nu voor de band bijvoorbeeld heb ik lead sheets gemaakt. Dus dat zijn eigenlijk akkoorden met wat noten erbij van een melodie die dan bijvoorbeeld belangrijk is. Bijvoorbeeld een melodielijn of een sololijn voor de sologitarist. Maar als ik voor orkesten schrijf, dan zijn dat natuurlijk gewoon hele grote pagina's vol met alle instrumenten en hun melodieën, hun lijnen die ze moeten spelen. Ja. En eerst vanuit de piano gedacht natuurlijk, want dan heb je gewoon overzicht. Weet je zet je vingers neer en dan weet je van oké,
Mijn linkerpink is de contrabas. En rechter, dat is een fluit of een eerste viool. Of, weet je, dus op die manier kan je dat een beetje indelen. En met zo'n bandje is dat heel makkelijk. Dan heb je niet zo'n enorm orkest. Ja, maar dat was de verste band eigenlijk nou, hè? Ja. Heerlijk wijs. Ja, dat is fantastisch. Ja, dat is echt fantastisch. Ja. Het is ook heerlijk om eens een keer zonder gitaar op schoot... gewoon met een bandje te spelen. Gewoon weer lekker projecteren. Ja. Op mensen een keer binnen zit je net de Harkin. Het zit op YouTube. Hij is meestal band. Te gastwest in Noorderwind. Prachtige opnames maken. Ja. Nou, is goed. Eerste plaat weer een naaie noemer vandaag. Pieter Zeil. Ja. What's the story? What's the story? Nou, ik zei er net al een beetje iets over. Mijn pleegouders die woonden daar. Mijn moeder was net een dag 16 toen ze mij kreeg. En toen, zij zat nog op de HAVO. Dus ik heb de eerste paar jaar van mijn leven heb ik bij hun gewoond. Want daar ben ik toen geplaatst. In de Stadgrens? Nou, zij woonde dus in Pieterzijl. Mijn moeder woonde in Groningen. Ja. En die mensen bij wie ik dus terecht kwam, die woonden op een boerderij. En ja, de sfeer omschrijf ik in dat lied. Eigenlijk, in Pieterzijl. Hoe is just op die beide werelden weer om? Want er zit dus in twee werelden eigenlijk. Ja, precies. Nou ja, de ene wereld was voor mij heel veilig. En de andere wereld was ook wel veilig, maar gewoon heel anders. Onrustig? Nou, het was duidelijk, maar gewoon heel anders. En ik voelde mij eerlijk gezegd gewoon meer thuis bij de mensen in Pieterzijl op de boerderij. Het was gewoon heel groot en je kon alle kanten op. Het verschil tussen Pieterzijl op een boerderij en in een flat in Delft, ja, dat is natuurlijk enorm. Ja. Ik heb er wel heel erg over nagedacht. Hoor, van, nou, wat was nou beter of slechter? Maar eigenlijk is dat ook niet echt zo. Maar ik had gewoon, en dat heb ik nog steeds, een fijner gevoel bij de plek in Pieterzijl. Dus daar heb ik het heel vaak over in mijn liedjes. Maar nou dacht ik van oké, nou ga ik ook een liedje schrijven. En die noem ik ook gewoon zo. En dan, nou is maar duidelijk, kan het verhaal er maar eens uit zijn. En dit verhaal, dat is wel grappig, want ik had natuurlijk vriendjes in Pieterzijl. En een van die vriendjes, Jaco Veenstra, weet ik nog. En die woonde bij de brug in Pieterzijl. En ik ging bij hem logeren. En de boerderij was ongeveer 100 meter verderop van mijn pleegouders. En s'nachts ben ik gewoon een keer eruit gegaan als 7-jarig jochie. En ben ik naar de boerderij gelopen, midden in de nacht, aangebeld. En mijn pleegmoeder die deed open in haar pyjama. En ze zei van, Arnold, wat kom je hier doen? En ze zei, ja, ik wil hier eigenlijk slapen. En toen zei ze van, nee, jij logeert bij Jaco, dus ga maar weer terug. Weet je wel zo. En toen dacht ik van, oké, dat was 's nachts. En ik zag de boerderij, nog wat lampjes stonden eraan. En het zag gewoon heel mooi uit, weet je wel. En dat beeld heb ik natuurlijk heel erg overdreven in mijn hoofd. Nog mooier gemaakt. Een beetje Hollywood-achtig. Dit is geen psychologieprogramma. Ja, we gaan lekker op muziek praten. Maar ik ben toch even eens keer. Hoe zocht u bij waarom op die jeugd? Ja, ik ben nu bijna 50. Dus ik begin wel het begint allemaal wat meer definitie te krijgen van wat er toen allemaal is gebeurd. En, maar het is voor mij nog niet helemaal duidelijk. Dus ik heb wel het gevoel van, nogmaals, op die boerderij had ik het heel fijn. Het was heel warm, heel prettig. En in contrast met die andere wereld van mijn ouders. Die heb ik als heel groot ervaren. En ik heb altijd geprobeerd, ik ben een beetje een Einzelganger. Misschien ook daardoor geworden. Maar daar ben ik dus nog niet helemaal uit. Van komt het nou omdat ik eerst bij mijn moeder weg ben gegaan en later weer terug ben gekomen en dat ik niet zoveel aansluiting kon vinden met vriendjes, ook in Friesland. Ik herinner me nog een situatie dat mijn moeder zei van, joh, ga lekker spelen met je vriendjes buiten. En ik had gewoon geen zin. En toen, toch maar, mijn moeder heeft me overgehaald om toch naar buiten te gaan. Dus ik ging daarheen en mijn vriendjes tussen aanhalingstekens, die mensen die wilden helemaal niet met mij spelen. Dus het eerste wat er gebeurde was dat ze een stok naar mij toe gooiden. En die was ook raak. En toen ben ik gelijk weer naar binnen gegaan, huilend. Ja, en
Ja, mijn moeder die begreep niet wat er gebeurd was. En nu ik zelf kinderen heb en dat soort situaties ook wel eens heb meegemaakt met mijn kinderen dan, kan ik me iets beter verplaatsen in wat er in haar wereld zich heeft afgespeeld. Maar ik probeer dat nog steeds een beetje te zetten. Zo van, hoe kan dat nou dat ja, oké, het is geen psychologisch programma inderdaad, maar hoe kan het nou dat ik uiteindelijk zo'n Einzelganger geworden ben? Want weet ik eigenlijk niet. Ik vind het heel leuk met mensen, weet je wel. Maar ik merk ook wel eens, dan word ik gewoon moe van mensen, of ik word wat onzeker ervan, of wat dan ook. En dan loekt hij graag waarom in die eigen wereld. Ja, precies. Ja. En dan ga ik lekker. Hard van beestje wezen. Ja. Lekker muziek schrijven, lekker mijn wereldjes maken. En, ja. Jaren later had er in ieder geval een prachtig mooi nummer. Dus Ja. We beginnen een oorplaat die volgens mij ook wel belangrijk van die hele muzikale lippen is. Randy Crawford. Ja. One day I fly away. Ja. Mag ik hem letterlijk nemen, de tekst? Ja. Daar staat op droomt. Ja, klopt. Ja, en dat was ook weer. Ik had op de boerderij bij mijn pleegouders, die hadden ook heel veel kinderen. En die kinderen die zaten al richting de puberteit, dus die luisterden veel naar muziek. En een van de liedjes die regelmatig via een singeltje voorbij kwam van een van de dochters, dat was dit liedje. Dus weet je, en moet je voorstellen dat je dan dus zit te spelen ergens in een hoekje met een treintje, met rails en zo. En dan ben je gewoon dat hele wereldje aan het maken. En dan hoor je die muziek. Ja, dat is een soort original soundtrack dan. Gewoon voor dat gespeel van mij geworden. En vooral door de strijkers. Dat was voor mij echt iets magisch. Dan hoor je dat en dan denk je van, wat is dat eigenlijk? Maar dat klinkt heel mooi. Je hoort het altijd met dat soort. Als je in de bioscoop was, dan hoorde je dat wel met van die Disney-films en zo. Dan werd het allemaal veel groter door. Later begreep ik waarom dat zo was. Omdat je dan inderdaad te maken hebt met 20 of 40 man die daar op een viool aan het spelen zijn. En vervolgens hebben we losgegaan. Ja. Dus dat zijn de associaties met dat liedje. I make it alone when love is gone. Still, you made your mark here in my heart. One day I'll fly away. One day I fly away. Randy Crawford. We draaien Joets met mijn gast, Arnold Veeman. Ja, ik neem hem hele Grenzer, hele Fries, maar hij bent het in Drenthe. Wel. Ja, in Drenthe, in Borger, ja. In welke cultuur zit nou Jeps eigenlijk? Grenzers of net? Of is het dan wat meer landelijk? West hij op richt? Ja, op dit moment is het wel meer landelijk, ja. Ik heb best wel een ruige overstap gemaakt. Ik heb nou een heel programma in het Nederlands geschreven. In de Nederlandse taal. En eigenlijk is dat toch wel weer een beetje opnieuw het wiel uitvinden. Maar ja, dat is ook een beetje hoe ik ben, hoor. Ik vind het gewoon ook weer mooi om weer wat nieuws te doen. Kijk, Drenthe, dat is natuurlijk heel erg Americana en blues. Althans, dat was zo. Dat is ook niet meer helemaal zo. Maar dat was wel ongeveer 10 jaar terug was dat nog wel heel erg zo. En Groningen ook wel. Veel Americana. Veel Americana gerelateerd, hè. Ja, en Friesland, ja. Eigenlijk van alles en nog wat. Ik herinner me nog dat als je dan van Buitenpost naar de overgang maakte over de grens naar Groningen toe. In Friesland zag je nog allemaal borden van bedrijven langs de weg. En dan kwam je in Groningen dan helemaal niks. het ondernemende, ja, het veelzijdige van Friesland, dat vind ik altijd heel mooi. Ja, wat was het behoorlijk? Wordt Linken best wel met Friesland? Ja, zeker. Wennen? Ja, Makkum? in Makkum en Piaam. Ja. Wat bracht die idee, hè? Nou ja, mijn vader die studeerde aan de Technische Universiteit in Delft. Voor scheepsbouwkundige ingenieur, dat is hij uiteindelijk geworden. En die is toen in Makkum terechtgekomen bij Amos, om daar als ingenieur aan het werk te gaan. Ja. Dus vandaar zijn we in Makkum terechtgekomen. Hoe oud was je toen?
Ik denk... Ik heb in Makkum nog de kleuterschool meegemaakt. Dus ik denk een jaar of 5. En toen daarna de lagere school meegemaakt. En toen de middelbare school, die heb ik in Franeker gedaan. Dus dan ging ik van, Friendship. Ja, dus ging ik van Makkum naar Franeker met lijn 36. Elke dag heen en weer. Hoe wordt het video ook? Kun je je nog herinneren? Je was toch relatief jong, dus toen je naar Friesland kwam. Ja. Maar Friestalig iets? Nou, De wereld? nee, ik vond de wereld eigenlijk wel heel mooi. En de taal ook. Dus dat heb ik me vrij snel eigen gemaakt. Maar ik schaam me dan een beetje dat bij 3 zinnen houdt het nog veel op nu tegenwoordig. Goed voor mij net, maar dat Nee, maar ik versteer het wel, ja. Nee, dat weet ik, ja. Nee, maar ik sprak Fries met mijn vriendjes en met mijn paken en beppen. En sowieso als er dan familiebijeenkomsten waren in Marsum, daar gebeurde het altijd. Daar wonen mijn paken en beppen. Dan spraken we volgens mij allemaal Fries met elkaar. Maar thuis met mijn vader eigenlijk niet heel soms, een beetje voor de grap. En als we in het dorp waren ook wel. Dat gebeurde sowieso wel vaker. Met volleybalwedstrijden en dat soort dingen. En dan daar had je gewoon een hele Friese omgeving. En ik vond het heerlijk. Ik vond de omgeving ook mooi. En ik was vaak achter de dijk te vinden in de rietlanden. Soms ook met vriendjes. En een beetje vissen en een beetje fuikjes. Een beetje zwart fuikjes uitgooien, weet je wel. Oh, wist u dat? Ja. We zijn ook een keer betrapt. Maar de natuur in dus freuntjes. Ja. Ja, een beetje wat je hebt in die films van Steven de Jong van De chameleon. Ja, precies. En die leefwereld, ja, dat hadden we eigenlijk ook gewoon met bootjes en langs het water leven. Ja. En toch had je eigenlijk het guste deel van die creatieve leven in die Greensloon. Dienen, zeg maar. Ja. Komt het omdat dat toch een grote stad is? Dat wat kwijt qua creativiteit? Nee, ik heb altijd eigenlijk in dorpjes gewoond. Ik heb een korte periode in Groningen gewoond, in de stad zelf. Maar in Pieterburen heb ik nog gewoond, bij mijn moeder. En dus altijd in dorpjes. En ik vond juist het landschap en dat je gewoon ver kan kijken. En dat vond ik heel mooi en inspirerend. Maar ik moet zeggen, de stad Groningen heb ik ook als heel prettig ervaren. Dus ik ging vaak 's nachts, en dat was lekker rustig. Rond een uur of 3 was ik klaar met studeren. En dan ging ik gewoon een hele grote wandeling maken door de stad. En ook een beetje inspiratie opdoen. Korte, steegjes, door steegjes lopen. En de obscure kant van de stad opzoeken. Dat vond ik mooi. Ja. Had hij nog steeds een zwak voor? Want we werden nou keurig op het prachtige Drentse platteland. Ja. Het is hartstikke mooi. Ja. Maar dat klinkt bijna als een mooi leven in balans en natuur. En Jawel. is er nog een rock'n'roll deel bij jou? Ja, zeker. Ja. Daar komen we straks nog op, want Ja. de muziek het zo Ja. altijd aardig bij. Ja. Maar ze is nog steeds in die verschillende werelden? Of hoe ervaar je dat? Op dit moment is het wel meer gewoon het chanson-ding. Dus het schrijven van wat je ziet en het laten klinken ook zoals je het ervaart in muzikale zin dan. En heel soms, weet je, als ik dan in de auto zit of zo, dan vind ik het soms wel lekker als ik dan op de snelweg ben om dan gewoon ruige muziek te draaien. Het nieuwste van Rammstein vind ik ook heel erg leuk. Maar ja, ik weet ook nog heel goed, een paar jaar geleden reed ik door Zweden. Door de bossen en dan zie je af en toe een meertje en het wordt wat donker. En dan kan ik het niet laten om dan bijvoorbeeld keihard Entombed aan te zetten op mijn koptelefoon. Want dat past gewoon heel erg bij die omgeving. Ja. Die Kom ik heel goede metalbands. Ja, sowieso. En met reden dus. Ja, precies. Ja, maar het valt me altijd op. Er zit altijd een soort galm in die producties van Thomas Cooksberry. Dus de producent van heel veel van die Zweedse metalbands. En die galm die doet mij altijd een beetje denken aan als ik dan door het bos loop en daar gebeurt ergens iets, daar valt iets of zo, dan heeft dat zo'nzelfde soort galm. Dus het komt heel erg overeen, maar dat is heel erg
subjectief hoor. Ja, Uiteraard. Even een beetje Ja, precies. je eigen mening Ja, zetten, ja, ja. Ik zie ze voor bij voor de mensen die het mist. Entombed is een fantastische metalband. Aan het hoor ik van de Hudders muziek. De draaien we straks wat van trouwens. Maar we gaan eerst even naar een singer-songwriter. Diane Krall. Ja. Ja. But Beautiful. Ja, een prachtige stem. En zij doet eigenlijk een beetje wat ik ook... Wat ik mooi vind als muzikanten dat doen. En ik doe het zelf ook. Gewoon kruip maar in die microfoon. Zet er niet te veel galm op. Liefst gewoon geen galm. En luister maar. En ik vind de tekst gewoon heel mooi. En hoe ze het zingt is heel mooi. En ik hou gewoon heel erg van dat... Ja, dat overdreven, daar gaan we weer. Dat Broadway-achtig, weet je, zo'n big band met strijkers. In dit geval is het gewoon een ritmesectie, geloof ik. Piano, contrabas, drums met strijkers. Als ik me niet vergis. Hele mooie opname. Ja, hou ik heel erg van. It's a good thing or it's bad. But beautiful, beautiful to take a chance, and if you fall, you fall. Ja, dit past wel in zo'n decembermaand. But Beautiful van Diana Krall. Stier op het lijstje van mijn gast, die wordt Arnold Veeman. Vooral componist, zei hij zelf, dwaande mij in ieder geval een nieuwe voorstelling die in kwarten gepremieerd wordt. Ik neem het maar even zo. Ja. Heerlijk singer-songwriter, troubadours, muziek. En wat het toch hoe ha, er was een hele duidelijke familielink met Doere Veeman. Ja. Had hij enige rol spelen nog in die een hele creatieve leven of net? Nou ja, eigenlijk wel. We hebben eigenlijk helemaal geen contact. Maar ik kan me nog herinneren dat met zijn zoon, Riemer... Ik had dan een keer iets bedacht op de gitaar. Ik speelde net gitaar en ik vond het wel een leuk melodietje. Nou, Riemer die speelde daar dan een beetje piano bij. En Doere die pakte een opnameapparaat en die zette microfoons voor ons neer. En wij waren echt zo van, wat ga je doen? En die heeft dat toen opgenomen. En dat heeft zo'n indruk op mij gemaakt. En toen ik het terughoorde ook, ik dacht, oh ja, maar dit is best wel mooi. Gewoon qua sfeer en... Het was heel simpel, maar het was wel heel mooi. En wat ik altijd fijn vond met Doere, dat was dat je wat diepzinniger met hem gesprekken aan kon gaan over de dingen des levens. Hele fijne man, hele lieve man. En en daar hingen natuurlijk allemaal muziekinstrumenten aan de muur. Dus als ik daar dan was, ik heb daar een paar keer dan gelogeerd in Yestermar. En daarna nog, waar die volgens mij nu nog steeds woont. Je hebt een klein boerderijtje, ja precies, ja. En, een omke van daar, hoe zit het? Ja, het is een omke, ja. Dat is de broer van mijn stiefvader. Ja. Neemt ze met omke Doerde of net? Nee, eigenlijk gewoon Doerde. Ja. Maar nogmaals, dat is best wel lang geleden dat we elkaar hebben gezien. Ik denk dat het laatste keer, dat het misschien 2013 of 14 geweest is. Met een voorstelling die ik toen samen heb gemaakt met Gert Sennema. Of eigenlijk had Gert Sennema de voorstelling gemaakt en ik schreef daar de muziek voor en speelde daar een rol binnen het toneelbeeld. En toen was hij er ook, samen met zijn vrouw. En nou ja, dat is een beetje hetzelfde ervaring als wat ik net ook had, weet je. Dan mijn intuïtie is van, oh ja, Fries, dus je begint in het Fries. En dan gaandeweg zo, shit, sorry. Ja. Dan moet ik te veel nadenken. En je wil gewoon snel interactief met iemand kunnen communiceren. Je denkt voornamelijk in het Nederlands, denk ik, hè? Ja, helaas wel. Nou ja, dat is wel dat ik wil met Grazers dienen. Ja. Had ik een periode nog eens in Grazers, toch? Ja, zeker. Ja. En dat heb ik nog steeds wel, hoor. En ik heb het zelfs af en toe ook wel in het Fries. Maar als ik bijvoorbeeld
emotioneel ergens door geraakt ben of zo, dan merk ik wel eens van, ja, dan komt of dat accent komt in één keer. Dus of het Fries of het Gronings komt in één keer naar voren. Ja, nou de Drenten. Maar... Ja. Ja, dat weet ik niet of dat ooit gaat gebeuren. Maar ja, wie weet. Ja. Maar het Grijns dat zit wat jep. Ja. Komt misschien ook gewoon omdat ik daar geboren ben. En omdat ik de eerste, denk ik dan 3,5 jaar van mijn leven daar op die boerderij gewoond heb. En altijd Groningers om me heen heb gehad. Dat is toch de eerste taal die ik om me heen heb ervaren. En ja. Nou, en als het goed broekt, vind ik het een hele mooie taal. Ja, dat vind ik ook. Of dialect, maar kijk hoe ze het neemt. Maar Ja. wel prachtig. Ja. Wat slepend. Ja. Ja, het zingt heel mooi ook. Het is een hele rijke taal. En net als het Fries natuurlijk een van de oudste talen van Nederland. Het zijn alle streektalen. En ook ouder dan het Nederlands zelf. En dat vind ik ook bijzonder eraan. Dus je kan met die taal ook heel makkelijk terug de tijd in. Iets wat ik heel mooi vind. Wat ik heel interessant vind om filmpjes en foto's te kijken van vroeger. En dan heb je daar ook gelijk een taal bij. Hè? Want vroeger werd het Fries natuurlijk ook veel meer gesproken door de meerderheid van Friesland. En in Groningen was dat ongetwijfeld ook zo. Alhoewel als in Groningen ook Fries gesproken hebben op het waar ik dan groot ben geworden. Dat was vroeger dan natuurlijk ook deel van Friesland. Maar nou goed, ja, de taal. Du was nog een nieuwe vaststelling, vrienden. Dus Ja. Nederlandstalig, om het zo maar eens even uit te drukken. Ja. Wat wij Nederlands praten en er komen wat Friese woorden terug in of een Friese zinsopbouw, dan nemen we dat een Friesisme. Ja. Merk je in die nieuwe voorstelling dat er een Groningse invloeden waaruit Helly mast om het op zijn Nederlands te sissen of net? Ja. Horen we daar nog sporen in of net? Nou, de sporen die er nog in zitten, dat zijn meer gewoon mijn accent. Ja, en ik kan me voorstellen dat is nou landelijk. Ja. Ik in boeten de provincie Grijns, waar ik de theaters deel. Dus Ja. dus dat ik zei Hollands mogelijk, Haborst of net? Ja, maar niet qua hoe ik het zing. Dus dat weet je, qua accent maakt het mij geen reet uit. Ik heb gewoon zoiets van, nou ja, dat is wie ik ben, klaar. Qua taligheid denk ik wel van, dat moet wel gewoon zo goed mogelijk. Dus daar heb ik best wel lang op gezeten om dat gewoon goed in elkaar te zetten qua zinsbouw. En dat gewoon wel klopt. Dat je niet voor lul staat. Weet je, ik vind muziek en tekst moet ook duurzaam zijn. Dus als je dat ook over 20 jaar nog terug luistert, moet het gewoon wel een bepaalde kwaliteit hebben. En dat hoop ik hiermee wel te hebben neergezet. Ja. Dan gaan we muziek draaien. Aha. Leuk. Moments, ja. Ja. Dat is een geweldige documentaire, hoe jongen. Ja. Hoe de spanningen onderling. Ja. Echt wel een rock'n'roll. Ja. Maar goed, ze binnen nog. Ja, ze binnen nog. Ja. Is dit jeugdsentiment of was dit recent ontdekt? Nee. Dus jeugdsentiment. Toen zat ik op de middenschool in Groningen. En ik hield al heel lang van AHA. En ik weet niet wat dat is. Een soort guilty pleasure of zo. Maar ik vond het gewoon heel mooi. Ik vond het stoer. En de meeste mensen om me heen vonden het helemaal niet stoer. Die waren heel erg, toen al veel meer in de punk en metal en new wave en dat soort dingen. Maar ik vond het wel stoer. En toen had ik een keer tijdens een muziekworkshop van Hedy van der Laan, dat vergeet ik nooit weer. Ik zei van, ik wil eigenlijk gewoon een liedje spelen van AHA. En hij wilde er niks van weten. Hij had echt zo, nee, maar dat is gewoon allemaal drumcomputers en synthesizers en zo. En ik zei, maar nee, maar dat is helemaal niet zo. Ja, dat is ook wel zo. Maar het is niet allemaal geprogrammeerd en strak getrokken. Nee, er zit gewoon echt een drummer die daar aan het werk is geweest. En echt een gitarist en echt een goede zanger. En dus ik vind het muzikaal gezien vind ik het eigenlijk gewoon best wel goed. Nou ja, en een Veske, bedoel, de Veske, je dan nog elektronisch doet op de akoestische gitaar. Ja, dat is ook heel mooi. De melodie en bedoel hetzelfde. Ja, precies. Want ik weet niet of je die opnames gehoord hebt die ze toen hebben gemaakt voor MTV, geloof ik. Ja. Die unplugged opnames. Nou, dat is gewoon een kippenvel. Ja, goed, nogmaals, die moeten van houden hoor. Dat begrijp ik ook wel. Maar ja, ik vind het wel heel mooi. Ja.
Aha en Scoundrel Days. We draaien het omdat Arnold Veerman hier bij u te gast is. Het zit er al haast weer op trouwens, dit uur. En dit een van zijn favoriete noemers is eigenlijk popmuziek. We krijgen straks nog een mooie uitsmieter. Wel even daarvoor maar op beginnen, want we draaien straks wat van de Exploited. Ja. Even de oren kant van die benadrukken. Ja. Het wordt de naam Entombed volle leven, metal, punk. Dat leidt u dus echt heel bot. Ja. Had je bot in zitten? Of Ja, ik heb vroeger in Monsum gezeten, een metalband. Opgericht samen met een gitarist en een drummer die ik ooit ontmoet heb tijdens een concert van Cedars Unleashed en Morbid Angel. Die waren op tour in 1991, dus heel lang geleden. En dus toen zijn we elkaar tegengekomen en toen hebben we er nog wat mensen bijgehaald, wat vrienden van de drummer, twee zangers. En later nog een bassist. En toen hebben we Monstrum opgericht. En hebben we het zo ver geschopt dat we met een videoclip nog gedraaid zijn op MTV en TMF. Dus dat hartstikke mooi. En toen zijn we op een gegeven moment na een concert in Steenwijk hadden we bedacht van ja, eigenlijk willen we gewoon nog simplistischer en gewoon dat de drummer Marcel en Aad, de bassist, dat ze gewoon ook een biertje konden drinken en gewoon nog konden spelen en brullen. Dus dan hebben we een grind. Waar noemen pas door de bierconsumptie. Ja. Dat is wel mooi. Ja. Dus toen hebben we een grindcore band opgericht, Commandant. En een van die liedjes die staat ook nog op YouTube. Savantas heet dat liedje. En heel grappig, ik zong. Dus ik zong, dat is een groot woord. Ik krijsen. Ja. Geweldig om te doen. En, Goed voor de stem, ik. nou, nee. Ja, nou als je het goed doet wel. En dat ging wel goed, maar op een gegeven moment ging het niet goed. En toen ben ik er ook mee gestopt, want 3 dagen daarna had ik een concert. En dat concert heb ik moeten cancelen daarom. Dus, Die stem helemaal. ja, die was helemaal naar de tering. Ja. Nee, dat ging niet meer. Dus, maar dat... De reden dat ik heel erg van die ruige muziek ben gaan houden, dat gaat nog iets verder terug. Wij gingen vroeger met een clubje vrienden graffiti spuiten in de stad. En dan gingen we altijd na tafelen, biertje drinken en zo in de Vera, in de kelderbar. En er waren altijd leuke bandjes en het was gewoon een leuke sfeer, vonden wij. Maar er waren allemaal punkers en metal lui. En nou, dat vonden we wel leuk. Wij zaten meer in de hip-hop, maar we vonden het prima. En op een gegeven moment werd daar Vivaldi gedraaid, de 4 jaargetijden. En wij dachten van, we moeten straks zo meteen naar huis waarschijnlijk. Want gaan de lampen misschien wel aan. En dit zetten ze op om ons weg te jagen, weet je wel. Maar de mensen die zaten daar echt zo met een biertje zo in de hand, pinkje zo. En een beetje te nippen aan het bier. En die waren gewoon echt aan het luisteren. En ik dacht van, oh ja, dat is mooi. Dus dit publiek kan ook gewoon goede muziek of goede muziek die wat wordt gevoerd door mensen die daar echt bloed, zweet en tranen jaren op hebben moeten oefenen om zo hun instrument te kunnen beheersen, kunnen ze waarderen. Dat begrijpen ze dat het gewoon goede muziek is. En toen dacht ik van ja, ik hou van deze scene. Gewoon. Want dat bleek ook zo te zijn, weet je. Heel veel metal bands die houden ook van, of mensen die daarin spelen, die houden ook van klassieke muziek. En, om die reden, wat ik lees in de biografie van die, dacht ik om mij Bach nog. Ja. Nou ja, dat wist ik mooi. Ja. Wel link Mike. Ja. Dat ik via deze route een beetje kabel. Ja, zeker. Ja. Dus zo ben ik eigenlijk ook daarin gerold. Want ik vond Bach inderdaad heel mooi, want daar sprak men in de metal natuurlijk ook heel erg over. En toen dacht ik van ja, ik wil gewoon net zulke muziek schrijven ook. Dus ik heb mij er heel erg in verdiept. En op een gegeven moment zover dat ik gewoon stukken kon schrijven in de stijl van Bach. En toen ben ik een beetje doorgegaan in de geschiedenis. Mozart, Mendelssohn en weer verder. En toen zei iemand op een gegeven moment tegen mij, je moet je eens gaan aanmelden bij het conservatorium voor compositie of zo. En dat heb ik toen gedaan en toen ben ik daar aangenomen. En nou ja, toen heb ik mijn studie daar gedaan. Als het al maken? Ja. Eerste fase en tweede fase, dus mijn bachelors en mijn masters. Masters was meer gericht ook op natuurlijk compositie, maar ook op orchestratie vooral. En muziekgeschiedenis. En dat vond ik heel interessant. Dus fijn om me daarin te kunnen verdiepen. Om de gelegenheid te hebben om daar gewoon mee bezig te zijn. En uiteindelijk afgestudeerd met
met 2 grote stukken. 1 voor een strijkorkest en 1 voor een koperensemble, koor en percussie. En beide in de A-kerk in Groningen. Vooral met dat laatste stuk, dat speelde zich helemaal om het publiek af. En dat was heel mooi, experimenteel en waardevol voor mij dan ook om te doen. En dat vond ik heel mooi. Vind ik nog steeds heel mooi om te doen, dat soort dingen. Ja. Ja, en bewijs maar weer dat metal en klassiek uiteindelijk toch dichtbij elkaar. Dat ligt heel dicht bij elkaar. Kijk, metal en punk vooral. Punk is vooral maatschappijkritisch. Dus de teksten daarvan die zijn ook gewoon altijd heel doortastend, vind ik. Vind ik heel interessant. Soms heel scherp. Politiek gericht, of je het er nou mee eens bent of niet, maar dat is dan een mening en dat wordt dan verkondigd bijna. En met metal vond ik het altijd mooi dat het een beetje die mystieke kant en dan soms ook het overdrevene van die mystieke kant, dus tot het bloederige aan toe. En dat vind ik dan wel heel grappig. En dat is ook de bedoeling daarvan geweest natuurlijk. Het chockerende, het tegendraadse, tegen de maatschappij, tegen de kerk. Tegen gewoon alles wat gewoon geworden is, maar wat eigenlijk helemaal niet werkt. En het lossen van de exploited, want dat vond ik als kind vond ik dat ook al... als puber vond ik dat ook al heel erg leuk. Dat losse, dat doorgedraaide, dat gaan met die banaan. Over de top. Ja, geweldig. Ja. En dan kan je lekker meebrullen met die teksten, weet je. Dat vind ik heel mooi, ja. Nou, wat ingetogener vanwege de leeftijd. Toch? Ja, nou ja. Had je het nog wel eens op of in een auto en dan brullen? Ja, als ik alleen in de auto zit. Ja, nou ja, maar visite erbij had die dat ik leuk vind. Ja, dat zou kunnen, ja. Draai je straks Exploited, maar eerst even naar vrienden. Wanneer komt de première? 14 februari in Veendam. Oh. Wat erg. Even kijken hoor. Ik kan het erop geschreven. Nee, niet. Whatever. Oh hier. Ja. 10 februari 2023 om 8 uur in Veendam in Van Berestein. En dan Londen terug? Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Dus we gaan ook nog naar Zeist sowieso. We proberen ook nog iets te krijgen in Amsterdam. Omdat daar ook mensen zitten die van mijn muziek houden. Dus we zijn er wel mee bezig om daar ook een gelegenheid te maken. En het liefst natuurlijk gewoon nog meer plekken. Mijn droom is uiteindelijk om gewoon alle hoofdsteden van de provincies die er zijn in Nederland, om die bij af te gaan. Om die bij langs te gaan. Ja. Ja. Hoe moeilijk is het momenteel? Want we gaan de pandemie gewoon. Ja. De theaterwereld had een beste tik kregen. Ja, heel veel mensen zijn daar ook weg, die ik nog kende van vroeger. Kun je het merken dus? Ja, zeker. Ja, dus het is wel lastig om een beetje weer erin te komen. Maar goed, ik heb er wel hoop in. Goede hoop. Dit is een programma. Dus. Dit is wel hard werken, maar dit is een programma voor 2023, 2024. Dus weet je, daar zit wel wat ruimte. Maar het is wel hard werken om weer wat voetjes tussen de deur te krijgen. En wat vooral belangrijk is en daarom ben ik heel blij dat wij dit nu zo kunnen doen, is dat er ook airplay komt en daardoor hopelijk weer wat reikwijdte gecreëerd wordt. Klinkt een beetje, het is haast weer opnieuw beginnen. Ja. Dat gevoel? Ja, een beetje opnieuw het wiel uitvinden. Nou Ja. Dat vind ik wel jammer. Is ook wel moeilijk, vind ik. Maar ja, weet je, dit is hetgene wat ik heel graag wil doen. Dus Maar ik kan me voorstellen blijven. Vertel eens mij al 40, 60 optredens in het jaar. Dat we gewoon eigenlijk normaal. Ja. En nog maar waarom komen eigenlijk? Ja. Dus er staan eigenlijk maar 3 concerten geboekt nu voor volgend jaar. En potentieel gezien komt er nog wel meer aan. Weet je, dat weet ik. Maar ja, dat vind ik wel heftig. Ja. Dus het is heel belangrijk dat er op de radio weer wat gaat gebeuren met het liedje. Hè? Dus er komen meer singles aan hoor. Maar met het publiek denk ik. Ja, zeker. Ja. Die moeten het misschien dat hier zo'n dijlijt, maar meer gewoon dat link publiek theater. Wat ik weer op gong kom. Ja. Dat idee nog steeds. Ja, zeker. Bij een wat ouder publiek.
Ja, want die waren natuurlijk kwetsbaar. Dus die komen wat minder snel naar de theaters toe. Dat heb ik ook al een paar keer gemerkt nu. Maar goed, laatst in Hoge Zand, in het Kielzog, was dan een hele dag georganiseerd, hele manifestatie voor de Groninger taal. En daar heb ik dan ook opgetreden. En dat was helemaal stamp vol. Dus ja, dat kan wel. Kom wel goed. Jawel hoor. Ja. We gaan hem draaien. The Exploited. Ik zit er voor een bij. Dit is geen onderdeel van dit theaterprogramma. Ook nog even uw vrienden. Wat is het in die optiek? Is het muziektheater? Is het een liedjesprogramma? Is het heel wat oors? Ja, dat wordt inderdaad vaak gevraagd. Nadruk ligt wel heel erg op de liedjes. Hè? En de tekst is belangrijk. Maar ik vind het theatrale aspect, dus qua kleding, hoe je het aankleedt. En u was een verhaal te vertellen. Precies, dus ja, het is een beetje best of both worlds. Dank u wel. Doe ik. En succes. Dank. En ik herhaal maar even, dit is geen onderdeel van het theaterprogramma, maar wel leuk om te draaien. Een van de favorieten van mijn gast van Joert, Harald Veeman. The Exploited en Law for the Rich. Precies. Fuck with me, this thing will be no way.